Hallo, welkom bij deze nieuwe vlog. Mijn naam is Joke en ik neem je graag mee in mijn leven van alle dag. Vergeet niet te abonneren en een duimpje omhoog te doen als je deze video leuk vindt. Veel kijkplezier! Goedemorgen, het is zondag 23 oktober. Ik heb weer iets bedacht. Ik wilde graag voor de konijntjes iets uitdagends, iets... om ze een beetje te stimuleren, om ze een beetje actief te houden. En toen dacht ik, wacht eens even. Bij paarden heb je tegenwoordig Paddock Paradise. Dus allerlei paarden hebben waar ze langs kunnen lopen. Wat nou als ik zoiets over de konijntjes kan doen? Op konijntjesformaat, zeg maar. Dus ik wilde eens gaan proberen. En toen wilde ik eigenlijk wilgetenen hebben. Omdat ze daar ook gewoon aan mogen knabbelen. Maar ik heb die grote bamboe staan. Dus ik heb gegoogeld. En konijntjes mogen ook gewoon bamboe. Tenminste, als ze niet behandeld zijn met een of andere chemische toestand. Zoals je ze in de winkel kan kopen bijvoorbeeld. Maar gewoon hier uit de tuin. Dat kan dus. Dus daar wil ik iets mee gaan doen. Ik heb de konijntjes al even opgesloten. Even zo. En hierin. Hekje ze dicht. Konijntjes zijn daar. Ik heb al even bezems en dingen klaargezet, zodat ik eerst even deze ren kan gaan vegen. En nu komt het achterste hekje heel mooi uit. Dan kan ik daardoor met mijn bamboe en eens even kijken of ik wat leuks kan maken. Zo, dit is de eerste oogst. Dan ga ik eens even kijken wat ik ermee kan. Of ik er wat mee kan. Misschien wat toek wel niks, maar dat zien we wel. Ach, het was altijd wel iets, toch? Ik hoef het niet op te eten. Oké, ik ben... bij de ren. Hoppakee. Niet schrikken, jongens. Ze zijn wel nieuwsgierig. Hi, jongens. Wat gebeurt daar, hè? Ik zal wel een beetje opschieten voor ze. We kunnen ze gauw kijken. Toen ik bij de bamboe was, leek het niet zoveel. Maar nu ik het hier heb neergelegd, is het toch best wel veel. De bamboetakken zijn weggewerkt, maar ik ga er nog een paar meer ophalen. Twee vlaggetjes bij de tunnel. Hier staat een soort van hekje. Ik heb overal even gepast of de bezem er nog tussendoor past. Want het moet natuurlijk wel praktisch blijven, dat ik wel gewoon kan vegen. Met dit hekje ben ik bezig. En daar is er ook al eentje. Straks nog een beetje netjes afwerken. Hier waren ze trouwens ook al aan het graven geweest. Maar goed, dat mag. Beetje een overzichtje zo. Ik haal trouwens wel de meeste bladeren van de bamboe af. Een paar laat ik wel zitten. Ik heb het even geprobeerd, maar ze vinden ze heel lekker. Is dat niet zo erg? Maar ja, ze hebben nog nooit bamboe gegeten. En dan in één keer heel veel bamboe gaan eten, lijkt me niet goed voor de buikjes. Dus dat moeten we maar niet doen. Daar liggen de bamboebladeren die over zijn. Ga die straks gewoon op de composthoop. Dit pad wil ik gewoon eigenlijk vrij laten. Zodat ze ook gewoon een keer helemaal lekker kunnen racen. Als ze dat willen. Nou, voor nu laat ik het even zo. Ik heb ook geen idee wat ze ermee gaan doen. Misschien is morgen al wel helemaal op. Ik hoop het eigenlijk niet, maar goed. Ik weet niet of ze de stokken ook gaan opeten. Want dit is wel leuk namelijk. Ik heb dit nou een beetje gevlochten. Maar hier kan ik dus ook lekkere dingen tussen gaan stoppen. Wat blaadjes van een of andere plant. Of wat plukjes hooi. Dus dan wordt het elke dag een verrassing als ze buiten komen. Ik ben benieuwd wat ze ervan vinden. Ik zal even kijken of ik je zo het hekje kan zetten. Dan kun je ook meekijken als ze er weer in mogen voor het eerst. Dit is mooi hoger geworden. En vanaf deze kant ziet het er dan zo uit. Ja, ik ben wel heel benieuwd.
Ik heb nog wel meer leuke dingen bedacht. Kan nog steeds, want mijn bamboe is nog lang niet op. Maar goed, eerst maar even kijken wat ze nu doen. Als ze het wel gaan opeten. Buikjes. Ja, we gaan even kijken wat het wordt. Tuurlijk, eet meteen maar weer op. Ga even rondscharrelen. Was ze er al een beetje bang voor dat ze meteen zouden eten? Nou ja. Het is toch wel grappig. Ja, prinsesje is wel nieuwsgierig, hè? Hoi, prinses. Kijk, zo kan ik er wat hooi tussen stoppen. Of gras. Of Oost-Indische kers. Of brandnetel. Of, nou ja, wat ze maar lekker vinden. Kijk, de bamboe is nog niet op. Er staat nog genoeg. Dus ik kan nog best een keer wat knutselen, mochten ze alles toch opeten. De konijntjes, die vermaken zich de rest van de dag wel. Dan wil ik je bedanken voor het kijken. En ik zie je graag in de volgende vlog.